Lezing voor de Stier Moon en Rising. Ik moet zeggen bedankt voor de terugkomst. Het is de maand van maart. Maand van maart carry the energy vibration van water. And this is a positive energy, omdat it is the energy of the gehangde man in de upright positie. Niet vergeten om te luisteren naar je sun, moon en rising sign en de algemeen energies, oké? Oké. Jullie stiermensen hebben die energie van de keizerinnen. En de energie van de keizerinnen is zeer positief voor je financiële situatie. En als je bent op zoek naar een kind, als je hebt kinderwensen, is een positieve maand. Dus ga even oefenen, dames. Die hebben een sterke kindergewens. Ga even oefenen, omdat je ga je best wel gelukt. Dit is zeer, zeer positief, whatever de situatie is. Dit is een goede situatie en een positieve situatie dat komt uit in de maand voor juli. Het is een maand met 5 weken. De weken begint met de energie van water. Dan hebben wij de energie van lucht. En in de derde week hebben wij de energy vibration voor jullie dames, 18 tot en met 40. Het is de week voor juli. En in de vierde week, iedereen krijgt de energie van de geld, komt naar je toe. En dat is een zeer positieve energie. In de laatste week, je hebt de energie van een luchtenergie. Dus je krijgt, de tweede week is goed voor jullie en de vierde week, oké? Eerste week de energie van de moon. This is a positive moon. De energie van de moon gaat je samenwerken met de keizerinnen. Met de energie van de keizerinnen. This is zeer positief. Omdat wat gebeurt hier nou is dat je gaat even realiseren en vindt echt uit een situatie. En dit is best wel een zeer positieve situatie. This is iets wat je gaat even manifesteren. Dat wat je wil. Dus als je wil zwanger gaan raken, vraag om Archangels Gabriel en de angels en Mother Mary. Dit is best wel goed. Als we gaan even verder in de tweede week, hebben wij de energie van de 3 van zwaarden in het omgekeer. Meestal van jullie komen achter dat iemand gewoon je informatie, je credentials gebruikt om geld voor zichzelf te nemen. Deze geld is voor jou. Je hebt niet geweten dat deze geld is daar. En deze man hebben je informatie gebruikt om even geld te verdienen in whatever manier en in whatever way. En nu is hij wel uitgevonden en opgepakt en hij moet wel best de geld even teruggeven aan jou. En dat is een Aries, een Ram persoon. Derde week, een goede week, een positieve week voor jullie prinsesjes. Het is een zeer positieve week, omdat meestal van jullie gaat op een nieuwe weg in je leven, een nieuwe start in je leven. Heel veel van jullie krijgen een nieuwe baan. Je gaat op een nieuwe start en dat is een positieve start. Dat je bent op een positieve weg naartoe. En dit is zeer positief, oké? In de vierde week hebben jullie financial succes. Dat komt binnen, dus is materialistic geld, dus is extra geld. Dus je gaat even zien dat alles wat je wil, je financiële situatie, genoeg geld op de bank voor jullie, oké? Whatever the energy was that you was even in limbo now. So it is you're in deze maand dan dat situatie zegt dat je situatie was even vastgelopen met je geld en dat soort van ding. Je gaat even nou zien dat de geld is nou goed gaan lopen. Dan heb je de energie van conflict en dit is een verbal conflict met andere mensen, omdat je komt hierachter. Sommige van jullie
Dames, kom hier achter dat je gaat een relatie beëindigen en je gaat hier op een nieuw pad. Dit is conflicts, dat je hebt iets achtergevonden in een relatie en je gaat even deze relatie verlaten. En verder op, voor sommige mensen, je komt hier achter dat iemand of je credential gebruikt om geld bij te komen. En dit is een grote conflict, omdat deze persoon, deze man, komt in echt de knitch om op te gaan zitten. Dan heb je de energie van heel veel van jullie dames, heel veel van jullie mensen gaat op een positieve weg in je leven. Dus de eerste deel van de maand is zoiets als je vindt, je kan nou inademen. Oké, je kan nou echt inademen, de eerste deel van de maand. Het tweede deel van de maand heb je de energie van, je gaat positief op weg naar, op een positieve manier. Je gaat zelf op een nieuwe weg in gaan slaan en dat soort van dingen. Ik zie heel veel mensen, je krijgt nieuwe samenwerking, nieuwe werk komt hier op voor jullie en dit is best wel goed. De acht van eerst gaan we even kijken aan de lezing. Dus voor jullie dames boven 40, als je zat in een relatie dat je voelt dat je gaat deze, het komt tot een eind. Dus bijvoorbeeld, als je zit in een relatie, zoals als je voelt, ik ben de enige die zit te werken en ik draag alles en zo, je partner krijgt werk, oké? Als je zit in een relatie dat je denkt, ja, ik weet het niet, dus ik moet hier verder in. Het is een maand dat je gaat even het verlossen van jou, oké? Als de relatie voelt een beetje, weet je gaat het even verlossen. Heel veel vrouwen, als je wil uit de kast komen, het is een positieve maand om uit de kast te komen, oké? Dat betekent dat je kan mensen vertellen dat je valt op vrouwen en dat is wat je wil, dus doe dat, oké? Voor de mannen, boven de leeftijd van 40, jullie zijn op zoek naar iemand en of jullie is, weet je begint een relatie en het gaat gewoon snel. Het loopt gewoon als je wil en je bent zeer blij daarmee. Het is zoiets als alles snel val in plaats en je bent daar echt blij. Je voelt je goed daarin en je bent echt blij daarin en this is good. Voor de dames, 18 tot en met 40, je zit even je relatie even uit te balanceren. Want ik zie heel veel van jullie zit gewoon, weet je, echt aan je relatie te werken. En denk je, weet je, ik zit in deze relatie, ik ben blij. Ik zit samen met mijn vriend om te, weet je, op een positieve manier, een positieve weg om te gaan. En ook als hij is een beetje achter, je gaat even op hem wachten en even, want weet je, jullie zijn aardig, jullie zijn de leider van, weet je, dus je kan in een relatie komen met iemand die is niet zo snel als jou, maar je gaat op de persoon en even werk samen met de persoon. Nou, we gaan naar jullie mannen. 18 tot en met 40. Je krijgt de vrouw van je leven. Het is goed. Sommige van jullie was achter een bepaalde vrouw en eindelijk je gaat haar overwinnen. Voor de mensen dat is al in een relatie. Communicatie in je relatie is gewoon positief. Goed communicatie in je relatie. Het loopt gewoon soepel. Voor de mensen die had een affair, eindelijk de persoon gaat opgeven en zeggen, ja, ik ga even samen met je wonen en
Die gaat zijn relatie verlaten en dit is best wel goed. Het is best wel goed. We gaan even naar de geld even gaan bekijken hoe dat gaat lopen. Eerste krijg je de energie van de 10 van Pentacles en dit is zeer positief. Je krijgt de energie van de 10 van Pentacles en dan krijg je de energie van de hoge van staven. En als jullie hebben bekijken, veel geld komt naar jullie naartoe, want het is de tweede 8 dat jullie hebben gekregen. De tweede 8 van staven, dus heel veel vluchttijd van dingen. Heel veel mensen leven gaat heel vlucht. En dit is wat je zoekt en dit is wat je gaat echt krijgen. Geld komt naar je toe. Zoiets is uit de lucht. Like, weet je. Geld komt naar je toe. Zakelijke mensen, nieuwe promotie voor mensen, maar vast, snel. Dus dit is echt voor mensen die hebben zijn eigen zaak of dat soort van ding. Geld gaat komen snel naar jou naartoe. En dit is een energie dat was hier omdat wat is gebeurd voor sommigen van jullie is zoiets als je gaat achterkomen dat je vader dat als je vader is en Stier Maart of Steenbok, je gaat achterkomen dat je vader heeft geld van jou gehouden, heeft geld van jou en hij heeft either je gegeven gebruikt om geld te ontvangen of je komt hierachter dat je vader heeft misbruik van je geld gebruikt. Zoals als je moeder heeft overlijden en laat je heel veel geld. En dat deze persoon, misschien is niet je vader, het kan een advocaat, het kan iemand die moet wel voor je geld bezorgen. Of iemand die je niet kende, misschien deze persoon heeft in je huis ingebroken, gebruik je credential en heeft gestolen heel veel geld. En het wordt uitgevonden in de maand van maart. En je krijgt je geld terug. Och, ja. Dus het kan op allerlei manieren. Het kan een erfenis dat was achter jou verlaten. En je oom of iemand of een advocaat of een trust fund of dat soort van ding. En je had het niet geweten. En iemand heeft je credentials gebruikt om deze geld bij te komen. Dus het komt best wel uit. En de eerlijkheid gaat echt uitkomen. Je hebt de energie van de vortex. En ik ga even kijken met jullie. De energie van de vortex. Energie van de vortex is de essence of jou. Alle desire komt uit. Oké? De essence van alle je desire komt best wel uit. En dat is goed. En wat ik heb net gezegd. Dames en heren. Als er was een erfenis of dat was iets of je huis was ingebroken, whatever de situatie is, deze man, en het is een ram, en hoe weet je dat is een ram? Deze man heeft je credentials gebruikt om geld te stelen van jou. Dit is een dishonest man, oké? En als je komt daarachter, je moet hem even laten, hij moet wel geld aan jou teruggeven. Dat is zoiets als de overheid of zo, of die mensen hebben best wel achtergekomen wat je hebt gedaan. En hij moet de geld terug aan jou geven, oké? Er is zoiets als hij gebruikt je informatie om even bij geld te komen. En dat is gebeurd. De energie van Venus gaat met jullie werken. De planeet van Venus gaat met jullie werken. Is een zeer positieve energie. Venus brengt liefde. Venus komt met de Empress op voor jullie in deze maand. Dit is zeer positief, omdat wat gebeurt hier is dat die energie
van Venus is de energie van love. Dus heel veel van jullie, als je bent je wil zwanger raken of je zoekt liefde, de echte liefde op, je ziel verwant of je soulmaatje, gebruik deze maand om ze binnen te halen. Dames en heren, weet je, en het kan ook zijn dat deze man is een ram, dat je hebt een relatie met hem en je komt achter dat hij heeft alle de geld opgebruikt. Oké, het kan ook dat sommige van jullie heb deze man als je in een relatie, een zakelijke partner en zo, en die hebt alle je geld opgebruikt en dat soort van ding, en je gegevens gebruikt om even geld bij te komen. Dus let me hier op, omdat hij komt daarachter, die gaat daarachter komen en deze man komt in some serious problemen en dat is goed voor hem, omdat dat is niet eerlijk. Dames en heren, namaste, tot volgende maand.